Welkom bij de tweede aflevering van de Haarlem Jan Beretta podcast. Met twee ontzettend mooie gasten. Roel Schaart en Gijs Beekhuis. Welkom heren. Het gaat over vroeger. Ja. Kunnen jullie zelf voorstellen? Want jullie zijn echt de mastodonten van de Haarlem Jan Beretta. Dus Roel, jij mag beginnen. Nou, ik ben Roel Schaart en ik draai eigenlijk met de Haarlem Jan Beretta mee vanaf 83. Dat was mijn eerste Jan Beretta. En dat had ik eigenlijk nooit moeten doen, want toen kwam ik van de stichting en uiteindelijk in de bestuur. Kortom, dat heeft me heel veel werk tot op heden gekost. Kost het me nog, hè? Want ik help voorbereiden, maar niet meer met het kamp mee. En Gijs? Ik ben in 87 erbij gekomen. Ik ben begonnen met de eerste bewakinggroep. Dat was heel wat, hè? Want toen was het veld nog openbaar, dus iedereen kon het veld oplopen. Heb ik toen nog gedaan met Gerrit Schaap toen de tijd. Ja. Dat jaar erop, die Jan Beretta erop, heb ik ook nog gedaan bij de bewaking. En toen was het materiaal, was Rob Zuurdonk was overleden. Ik kreeg een A4'tje in mijn handen gedrukt om het materiaal en alle technische dingen over te nemen. Dat kun je nu niet meer voorstellen, dat is nu een heel draaiboek. Toen was het geschreven op een A4'tje. Toen heb ik samen met Jan Schouten een gouden vindt in op dat vak het materiaal en alle dingen, forage, alle rotzooi wat met faciliteiten doen. En toen, wat heb ik nog meer? Toen ben ik samen met de kampleidingen, Piet en Roel en ik. Toen later is Piet is naar het ondersteuningsteam gegaan. Toen is Richard Duin gekomen met Roel en met mij en met Gonnie is erbij gekomen. Ja. Toen later is ben zijn naam kwijt. Robin Middel, ja. Die is Richard heeft het één keer gedaan, hè? Ja. Dus die heeft één keer kampleider geweest. Ja. En eigenlijk kwam dat omdat Robin, die hadden we gevraagd, hè? Robin hadden we gevraagd, en dat vergeet ik nooit, die had ik een keer gevraagd, dat ik was op Curaçao, en Robin zat op Curaçao. En toen heb ik Robin gevraagd of hij kampleider wilde worden, want Piet die stopte ermee. En dan zou Robin, vonden we een goede vervanger. Maar Robin kon op het allerlaatste moment niet, want hij kwam niet snel genoeg terug. Hè, want hij werkte bij de marine en hij kwam niet op snel genoeg terug. En toen was goede raad duur. En ik kom Richard tegen in het winkelcentrum. En ik zeg tegen Richard, is het niks voor jou kampleider worden? Hè? Nou, dat vond hij op zich, had er wel oren na. Nou ja, zo is het gebeurd. En zo is de Richard dus, heeft een keer als kampleider meegedraaid. Terwijl ik hem, het eigenlijk geen scout was. En we hem nog even heel gauw geïnstalleerd hebben. Bij de Vliegende Pijl heeft hij netjes de belofte afgelegd. Hè. Kortom, hij was ook scout geworden. En nou ja, met onze ondersteuning samen hebben we dat toen best gefixt. Ja. Want jouw eerste editie van de Haarlem Jan Beretta was 83? 83. Ik zat niet meer zo in de scouting, maar ik was inmiddels bij de Bim Bakkenes was ik in de stichting gekomen. En van het een komt het ander natuurlijk. Hè. En toen vroeger zeiden ze, Roel, kan je niet mee naar de Jan Beretta? Ik zei, ja joh, maar ik werk. Nou, toen kon ik gelukkig een paar dagen vrij krijgen en toen heb ik in het mokkie geholpen. Hè? Dus als eerste tappen. Gewoon lekker tappen. Maar dat was s'avonds tappen, maar ik moest morgen naar mijn werk weer. Dus dat was hartstikke zwaar, joh. Ik was op een gegeven moment helemaal toteloos. Maar nou ja, dat was mijn eerste Jan Beretta kennismaking in 83. En toen ben ik in 87, inmiddels was ik toegetreden tot de Jan Beretta. En ik zat in de stichting van die club. Hè. En Gijs ook, hè, wij zaten in de stichting. En toen hebben we dus in 83, toen kwamen we op, of nee, 87 dan, kwamen we op het idee om de langste touwbrug te maken. Hè. Dus dat hebben we dus gedaan. Dan moest elke groep moest een stuk bouwen. We hadden tekeningen gemaakt hoe dat eruit moest zien. Netjes uitgeprobeerd, helemaal uitgeprobeerd op het naaldenveld met de trailgroep. Hè, want ik was toen zeg maar de leider van de trailgroep. En toen hebben we dat gebouwd. En dat is uiteindelijk zo'n 5,500 meter geworden. En dat moest dan ook helemaal officieel gemeten worden. En dan hebben we de burgemeester van Haarlemmerlieden was dat toen nog. Hè? Van Haarlemmerlieden. En moest er nog een landmeter bij. Toen hebben we Piet, die was van origine landmeter. En die heeft zijn pak van thuis gehaald. Hè?
En nou, dus helemaal officieel. Helemaal officieel. En samen met de burgemeester heeft hij dus dat opgemeten. En, nou, en dat is dan uiteindelijk ook in het Guinness Book of Records gekomen. En dat hangt hier in het clubhuis nog steeds. Dus, Dat was 87, toch? Dat was 87, ja. En dat was jouw eerste keer, Gijs? Ja, was mijn eerste keer. Ja. Dus hij was, dan word je wel meteen verrast. Ja. Hoezo? Nou, zo'n grote touwbrug van 500 ja, meter. Ja, ja, nou, als dat het enige was. Je hebt natuurlijk wel een kamp wat je ineens... Met de bewaking dan, hè? Dat was allemaal nieuw. Dus zelfs de medewerkers van Jan Beretten zaten een beetje schuin naar je te kijken. Van ja, wat doe je eigenlijk? Dan loopt het al helemaal mooi te wezen, voor de rest doe je niet. Tot ze erachter kwamen dat er toch heel wat werk was. Want we hadden toen veel last van jeugd uit Halfweg. Want je hebt natuurlijk een kamp met allemaal mooie vrouwen erin. En dat is aantrekkelijk voor sommige mensen. Dus daar hadden we onze handen vol aan. En ja, later... hebben het af kunnen sluiten, de Jambo daarna. Want het vroeger was het dus niet gebrekt. Nee, het was openbaar. Nee, openbaar. En er kwamen ook heel veel mensen gewoon kijken op de fiets. Hè? Weet je, die fietsen door het Noorderkamp heen. En dat ging eigenlijk allemaal heel goed. Overdag ging dat eigenlijk heel goed. En het was alleen maar bepaalde momenten, hè, dat we dus last kregen. Ja. Maar op een gegeven moment was het zo erg dat je zegt, nou, we moeten het nu af gaan sluiten. Toen zijn er eigenlijk al die hekken. Maar het is eigenlijk pas in de jaren 90... dat we het zijn afgesluit, ja, hoor. Ja, dat klopt. We zijn 87. 87. En de was 91. En 91 ook nog niet. Nee. Pas in, ik denk dat het dus in 95 voor het eerst wat meer af gaan sluiten. Ja. Eigenlijk bizar met de huidige tijd. De Haarlem-Jammeret is helemaal omsloten nu. Ja. Je komt er echt met een streng deurbeleid. Je komt er niet zomaar binnen. Nee, en toen was het gewoon, je kan er gewoon openbaar op fietsen. Over streng deurbeleid, ik vergeet nooit. Het was zo streng. En netjes afbewaken, een aantal jaar geleden, ik weet niet welke uitgave dat precies was, kwamen Piet en ik, hè, kwamen bij de poort. Hè? Ja, dit verhaal ken ik. Dit is een mooi verhaal. En nou, wij melden ons, hè. Zegt die poortbewaker, hè, die zegt, wie bent u? Nou, ik ben Roel en dit is Piet. Hè. Oh, nou, dat kunnen ze allemaal wel zeggen. Hè. Dus op een gegeven moment heeft hij een belletje gepleegd naar het centraal van... We hebben hier een zekere Roel en Piet, weet je wel. Ja, dat is de kampleider en de subkampleider, zeg maar. Dus toen mochten we erin. Maar zo goed werd het bewaakt. Dus op zich wel goed natuurlijk. Volgens mij was dat 2011, weet ik uit mijn hoofd. Ja, dat zou 2015. Ja. Ja. Maar een van de jaren, dat verhaal ging als een vuurtje over dat terrein. Want iedereen moest echt goed hard lachen, zeg maar. Ja, dat was op zich wel grappig. Maar hoe is dat dan veranderd in die jaren? Want jij bent bewaker. Nou, een van de voorbeelden is dat er geen hekken stonden. Nee. En dan op een gegeven moment wordt het groter en groter. En meer wetgeving en strengere regels. Ja, je hebt een andere tijd. Hè? Dus je kon gewoon iemand gewoon aanspreken. Wat doe je hier? Wat ben je van plan? En wat je doet met dat soort figuren. Die waren allemaal brommertjes en zelfs een motor ertussendoor. Dan hadden we natuurlijk een beetje een lijn naar de politie toe. Dus op het moment dat die gozer met die motor er dwars door het kamp heen scheurde, hadden we een kenteken. En toen was het hek van de dam, want het kenteken doorgegeven. En die jongen die werd 's morgens van zijn bed gelicht. Want die had ook geen rijbewijs, was niet verzekerd, helemaal niks. Hoppa. Ja. En toen werd het spannend, want toen kwam de helft van de gasten uit Halfweg verhalen halen. 'S avonds bij ons, dat vergeet ik mijn leven nooit meer. Toen hebben we... We hadden toen al portofoons, hè? En die stonden op de brug met stokken te slaan en die zouden aanvallen. Toen heb ik gezegd van de trail en de bewaking allemaal niet in zicht, maar wel als ik mijn portofoon indruk wil ik dat jullie allemaal tevoorschijn komen, maar ik ga met die gasten praten. Dus ben ik erheen gegaan en dat is de tactiek wat je doet, hè? Je stelt je eigenlijk heel kwetsbaar op, waardoor hun overmacht hebben, mogen ze best hebben. Daar heb ik uitgelegd wat wij doen, hè? Wat de scouting is, vrije tijdbesteding. Dat er ook politieagenten rondlopen. En dat je niet met de motor dwars door een jeugdkamp moet rijden. Dan vraag je om moeilijkheden. Dat wist de hele partij van de jongens, wisten dat helemaal niet. En die gozer die daar met zijn motor kwam, die was nu op de fiets uiteraard. En die stond daar te bleren. Nou, op een gegeven moment had ik meer dan de helft van die gasten op mijn hand. En toen zijn ze gewoon weggegaan. Ja. We hebben ze ook niet meer gezien. Kijk, We hebben wel gezegd, je mag gerust op het kamp kijken, je mag zelf met je bronnen komen, maar lever je helm in bij de bewaking en dan ga rustig kijken. Dan heb je altijd een helm, dan moeten ze altijd terugkomen, kunnen ze nooit weer uithalen. En in die periode kon dat gewoon. Ja, dat kan je nou niet meer voorstellen.
Maar toen werd ook iedereen aangesproken, want ik weet dat mijn schoonzoon een keer kwam, zomaar op visite. Die werd ook aangesproken, weet je, wat kom je doen hier, weet je wel. Even. Hoe kan je dat, het zijn 2700 man in die tijd? Wat nee, maar hoorde ik? Op zich 2700 man, buiten de leiding natuurlijk. Hè? Ja. Want we hadden natuurlijk minder leiding als nu, maar dat denk ik ongeveer de helft, zo'n beetje 200 man was het toch wel als staf, hè, weet je, van zo'n beetje. Hè, dus... Ja, nu is het wat groter, maar ja, het principe was natuurlijk hetzelfde. Hè? Je moest ook grote tenten hebben en alle materialen. Hè? Wij waren de eerste met een portocabine. Een houten portocabine hadden we toen. Daar waren de jongens van de Stier op. Die hielpen, een brandweerstam, die hielpen bij de bewaking. Ja. Die hadden een portocabine. Nou, ik weet nog wel, Piet was wit heet. Dat was geen kamperen meer. Dat is een tentenkamp, zei hij dan. Ja, tentenkamp. En dat was wel bij Piet, hè. Dus het werd steeds groter en steeds technischer natuurlijk. Ja. Hè, want kijk, op zich is de toiletten is ook wel een verhaal op zich. Hè? De eerste kamp in 83, waar bestond dat uit? Uit emmers met een bril erboven. Dat waren de toiletten. Nou, dat was natuurlijk vrij onhygiënisch, maar we hadden de stam uit Zandvoort, hè, mijn groep. Willem Broders. Die zaten er nooit mee, jongen. Die gingen met die strontemmers, hè, helemaal naar de weg, hè. En dan werd het in het riool gekwakt, hè. Nou, en omgespoeld en weer neergezet. Maar het was zo onhygiënisch, als ik weet. Zeker voor zoveel mensen. Hè? Toen hebben we Dixies genomen. Dicties, hè, dus dat, maar het was op een gegeven moment was het vrij duur als ze nog geleegd moesten worden. Toen hadden we zo'n sport. Als je nou schudde, werd die hoop naar beneden gebracht. Weet je wel. Het is bijna de groentebak aanstampen, ja, weet je wel. Ja, ja. Aanstampen. Ik weet niet wat jij bedoelt. Nee, maar je snapt wat ik bedoel. Ja. Gewoon een trucje om er meer in te krijgen. Ja, zo konden we. Dus, ja. Dat scheelde weer een leging. Een leging, Maar... En nou, toen een jaar, of een volgende keer, hadden we dus wat anders hadden ze bedacht. Toen hadden we op een gegeven moment wel toiletunits, maar die werden aangesloten op, want het riool was niet toereikend. Toen hadden we dus een hele grote zak, die kwam uit de landbouw vandaan, hè? Ja, zo'n gierzak. Zo'n mes, zo'n gierzak. Hè? En daar, nou, als dan ze kwamen van excursies en zo, dan gingen ze allemaal naar de wc en dan zag je die zak ook langzaam omhoog gaan. Hè? Want die werd helemaal gevuld, hè? En dan werd die heel langzaam werd het afgevoerd met grote leidingen naar... Nou, weer die riool, helemaal bij de weg, hè? Er zit een verhaaltje tussen, hè? Ja. Die zak, die was eerst begonnen met de vergunning. Ja. We hadden een vergadering op Halfweg. En er was iemand, een of andere milieuvriek van de gemeente. Die had het over koken. Wat doe je met al die gasflessen en weet ik veel. Dat hadden we die Jambo daarvoor wel. Maar nu hadden we die aggregaat. En we kookten deel op elektriciteit. Dus daar kon je geen gram mee aan. Toen zei hij ineens... Ja, en hoe gaat het dan met de wc's? Toen zei ik heel serieus, nou, ik heb een zak van 8 meter breed en 36 meter lang. Nou, ik wens wel dat u normaal doet, zeg ik. Ik zei, het is gewoon zo. Maar... En die zak, die steeg. En toen haalde ik de papieren bij, want de kampleiding die ernaast stond, die zegt, wat gebeurt er als die zak scheurt? Ik zeg, nou, wil jij niet meemaken? Dan heb je de helft van zijn subcomputer daar weggehaald. Nou, maar hij is gebarsten dus ook, hè? Ja, dat was eronder. Hij steeg en dan was de maximale hoogte van 1,50. Toen ik ging meten, stond hij op 1,40. En toen waren we pas halverwege, want om 4 wordt het druk, hè? Gaat iedereen wassen, komt terug van evenementen, koken. Dus er komt water in bij het leven. Toen heb ik als een zonemieter heb ik de gemeente Haarlem gebeld. Dat ze zo'n kolkenzuiger aan willen sluiten. Daar heb ik ze zo betaald. En toen hebben we zitten denken van, wat moeten we nou? Toen hebben we over een brandslang vandaan gehaald. Want er was een brandverkoppeling op die zak. En toen hebben we zo door de greppel heen naar het riool hebben we toen... Afgevoerd. Gewoon geïmproviseerde riool. Op dat moment moest je dat... Je moet wat handelen. Zelfs met het water. Ja, toen is hij uiteindelijk lek gegaan. En toen moesten ze nog zelfs een groep evacueren. Hè? Ja. Maar wat gebeurde er? Toen hadden ze dus... inmiddels was er een andere burgemeester in Haarlemmerlieden gekomen. Mevrouw Hoogdalen.
Hoogdalen was het. Aardige vrouw. Ja, hele aardige vrouw. En die kwam elke dag, hè, kwam ze. En die zag op een gegeven moment, die hoorde wat er gebeurd was met die zak. Dus die vond dat zo onhygiënisch. Hè. Zegt ze, nou, daar moet een verandering in komen. Daar moeten we gaan veranderen. Ik zei, als u dat kan bewerkstelligen. Want Spaarnwoude zit natuurlijk vrij ingewikkeld in elkaar. Dat is een bestuur wat met diverse gemeentes gevormd wordt. Hè. Dus zij is één van de bestuursleden. En kon dan wel inbrengen om wat voor elkaar te krijgen. Maar goed, 3 jaar verder was het nog steeds niet geregeld. Hè? Dus wij naar mevrouw hoe zit het nou? We willen wel dat het wat beter geregeld wordt. Toen hebben we het voor elkaar gekregen dat wij mochten bepalen waar het water moest komen, waar de riolering moest komen. En die zijn allemaal, is dat aangelegd in de no time, hè? Net voordat het eigenlijk begon, toen was het operationeel. En tot op heden toe zijn nog steeds die punten die wij aangewezen hadden, waar dus eigenlijk de subkampen waren, waar we vonden dat er een wc moest komen staan enzovoort, en een waterleiding enzovoort. Nou, dat is tot op heden is dat nog steeds zo. Het enige nadeel is dat het dus nu ook een beter evenementterrein daardoor geworden is. Hè? Door onze ingrepen. Daardoor wordt het wat meer gebruikt, want ja, je hebt mooie aansluitingen voor het riool enzovoort. Hè. Maar eigenlijk is dat gekomen door ons verzoek en ook nog op de plekken waar wij dit willen. Hè. Wat goed. Dus eigenlijk awakenings, die dan 2 of 3, 4 weken voor Haarlemjammerette is, profiteert van de keuzes die jullie hebben gemaakt 10 jaar geleden. Ja, ja. Dat is echt wel grappig. Ja. Maar ook de hele, ook de plekken dus, want het is precies op de subkamp ook. De plekken waren zelfs, hè, die worden nu niet zo meer gebruikt, maar waren zelfs bij onder bepaalde wegen, daar wilden we kabels, hè, vonden we niks dat ze er over de weg gingen, hadden we pijpen onder laten leggen, weet je wel. Die werden er onder doorgedrukt, hadden we dus allemaal geregeld, want ze waren toch bezig. Zei, nou, doe hier ook een pijpje en daar nog een pijpje, weet je wel. Hè. Dus daar konden we de kabels doorvoeren of de waterleiding. Maar dat wordt wat minder gebruikt, heb ik nu gezien, maar de punten waar het water en de riolering is, dat zijn eigenlijk de punten die wij vonden dat hier moet komen. Weet je wel? Zo van, en dat is ook zo uitgevoerd. Wauw, ja. Dus van emmerstront. Van emmerstront. Richting een heel infrastructuur. Want dat zijn, kijk, het is niet een gewone riool, het is een drukke riool wat er ligt natuurlijk. Dus het moet daar weggezogen worden. Dus dat is een vrij dure installatie gekomen. Hè? En dat kan ook nog wel eens in het begin, de eerste keer dat het was, weet je nog, hè? Toen was het pas. Hè? En toen moest er uiteindelijk een service club die dit aangelegd had, die gozer, die kwam uit het oosten van het land vandaan. Hè? En als het dan fout ging, dan kon ik hem bellen. Nou, hij was koud thuis, hè? Toen ging het weer fout. Hè? Kon ik hem weer bellen. Oh, arme jongen. Ja, arme jongen. En ik kwam hier gewoon weer, weet je. Dus gevonden voorwerpen, daar kon je alles inleveren. Toen had hij zo'n stuk pijp, zo lang, hè? En dat was zo'n 125 meter, ja. Of 125 millimeter. Zat vol met onderbroeken, t-shirts. Want die mensen die een ongelukje hadden, die waren het gewend om thuis ook door de wc heen te trekken. Maar die vacuumpomp, die kent dat niet aan. Nee. Dus dat was helemaal samengebeurd. Het was knetterhard. Toen heb ik dat zo bij de gevonden woorden beneden. Van jongens, dat is gevonden. Het was toch gevonden? Dus die waren dat uit elkaar aan het halen. Toen zei iemand, hoe kom je eraan? Nou, ze zijn met de riool bezig, zei ik. En daar zit het in. Maar uiteindelijk is het van heel, heel simpel een aardige voorziening geworden. Ja. Een hele aardige voorziening. We zijn begonnen met, want dat was toen ik voor het eerst de facilitair ging doen, heb ik ook tegen een stichting gezegd, ik wil het wel doen, maar ik wil wel douches en waterclosset. Want die ervaring met die dicties, dat vond ik helemaal niks. Nee, was ook niks. Toen zei Piet, en jij zei, nou, dit is goed, ga jij dat maar regelen, ga jij dat. Dat was de tijden van de wereldjamboree. Dus alle wc's, alle douches waren eigenlijk al allemaal vergeven. Dat was 1995, toch? 1995. Ja. Toen was er iemand in Wormerveer die verhuurde van die douchecabines. Het waren gewoon wagens, van die pipowagens. Er zaten 6 douches in met 1 gijzer. Gewoon een huishoudelijke stijl. Dat impliceert dat als je thuis ook te veel heet water afneemt, dan gaat die gijzer uit. Ja. Dus die problemen hadden we constant al. En die konden ze ook verbouwen voor de wc's. En die douches die hadden allemaal zo'n glimmende
knop in de wand. Want daar zat eigenlijk de knop van de stortbank in. Er waren de Engelsen die zeiden, wat moet die glimmende dingen, wat is dat? Toen zei ik, nou, we hebben altijd het einde van de Jan Marette en mijn videowal. En daarachter zitten camera's en maken we filmpjes. En de leukste die zenden we dan uit naar de sluitingavond. Nou, het was even stil. Toen, later op de middag kwam die man echt helemaal boos naar me toe. Dat kennen helemaal niet. Er zijn mensen die willen dat niet. Ik zei, nou, als ze dan de kleur van de handdoek opgeven, dan halen we die filmpjes er tussenuit. Dan ging hij weer weg. En toen later hebben we laten zien, want hij moest het echt zien. Ja, hij moest echt in die wagen kijken dat er geen camera achter zat. Ja, ja, dat soort dingen. Jemig, dat zijn echt mooie verhalen. Ja, gewoon pipowagens, want nu is het een hele grote zet. En zet van moderne wc's die je op Lowlands ook hebt. Het materiaal wat je kan huren is ook steeds beter geworden natuurlijk. Hè? Maar dat staat in schril contrast met wat het eigenlijk was toen we eigenlijk in 83 daar begonnen. Hè? Want op het Naaldenveld, waar dus de Jan Brett uiteindelijk begonnen is, had je natuurlijk wel de wc's en de douches van het Naaldenveld nog. Hè? Ja. Dat was wel ook primitief, maar dat was voor die tijd best wel aardig. En eigenlijk op Spaarnwoude had je meer ruimte. Ja, je had alleen nog de toiletten die er al stonden natuurlijk. Hè? Want, en die staan er nu nog. Hè? Ja, dat zijn die houten huisjes met die gat in de grond. Er waren zelfs iets meer houten huisjes. Daar maakten we dan gebruik van. Ja. Want ik weet wel, als leiding was er natuurlijk helemaal geen douche. En als je in het voortraject aan het opbouwen was, hè, dan gingen we naar de camping die erachter was, ging douchen. Dan mochten we douchen. Ja. Dat werd wel vaak gedaan op die camping. Ja, we mochten. Dat was een afspraak. Ja. Maar dan kon je niet met de hele jongen dat heen. Nee, joh. Nee. Ja. Maar ja, we werden ook minder gedoucht. Ja, maar was de opbouwtijd hetzelfde als toen? Dus ook net als nu, drie weken? Ook een week van tevoren begonnen we met opbouwen. Want kijk, je hebt natuurlijk... eigenlijk heb je net zoveel tijd nodig om alles op te bouwen. Van wat we nu ook hebben. Want we gaan nu ook een week van tevoren starten. Maar wat we beginnen nu, zo'n eerste week meteen, zetten we meteen een container neer waar een wc in zit, een douche in zit en een keuken. Hè? Ja. En daar wordt dan meteen voor de meute in gekookt. Dat deden we eigenlijk toen gewoon in een tent en maakten gebruik van die hokken die er waren. Want die wc's waren er. En nu hebben we dus een eigen voorziening. Dat hebben we dus al een aantal jaren hebben die... Die keukencontainer en die gaat er ook. Die staat bij de BIM. Die is natuurlijk super gezellig, want eigenlijk kom je aan, er staat helemaal niks. Alleen de container wordt neergezet met dat keukentje en we zetten wat basismateriaal. Er zitten dan meteen banken en tafels en alle pannen en potten zitten er allemaal in. Nou, de tent wordt opgezet met de banken en tafels erin. Dus er kan meteen s'avonds gegeten worden. Dus dat betreft is het een best handige constructie hoor. Die hebben we eigenlijk al een flink aantal jaren. Op dit moment hebben we hem weer helemaal schoongemaakt en ingericht. En, met Wil in de keuken vroeger. Die Wil altijd in de keuken vroeger. Ja, die ging altijd koken. Tenminste, dat herinner ik van die container. Dat klopt hoor. Dus, en daar wordt dus de eerste... Nou, tot geloof ik zo'n beetje donderdag, weet je, zodra de grote keuken operationeel is, hè, dan gaat die gebruikt worden, weet je wel. Hè? Maar dat duurt natuurlijk in het begin. Je begint ook met een veel kleinere groep, hè, want je begint natuurlijk eerst alleen maar materiaal aan te voeren en dan op te bouwen, uitzetten, de terreinen uitzetten. Dus op zich is dat een leuke klus waar ik nog mee help, want ik ga nog mee om dan dat op te bouwen, maar niet meer met het kamp. Dat heb ik... Dat hou ik lekker voor gezien, laat ik graag aan jonge mensen over, weet je wel. En dan kom je een paar keer langs om een beetje te zitten. Soms... Als je binnen mag komen. Als ik binnen mag komen. Weet je. En wat ik wel, ik had wel in het begin dat ik dan niet mee ging, dan ging ik ook echt weg, weet je wel. Hè? Want dan bemoei je er ook niet mee, hè? Want dan moet je afstand van nemen. Dat als je dat overgeeft aan een ander, moet je er niet mee bemoeien. Hè? En dat heb ik nu ook. Ik wil dus, kijk, ik bouw nu op, maar ik bemoei me helemaal niet met het programma. Of het zal me dan voor zijn wat ze voor leuke dingen doen. Ik vind het wel leuk om het te bekijken, maar niet meer dan dat. Ik ga niet, ik kom langs bij de openingssluiting. Ja, ik ook. Het spelletje geloof ik. Maar vroeger deden jullie het met z'n vieren, drieën? Eerst met z'n drieën. Met z'n drieën. Als staflid, hè? Dus de stap bestond gewoon uit drie personen. Ja, Piet, Gijs en ik.
Hè? Ja. Met z'n drietjes. En dan hadden we het zo verdeeld. Gijs deed het facilitair. En ik deed het programmadeel. Hè, zeg maar, alle spelletjes en toestanden. En ja, daar had je natuurlijk een heleboel teamleiders voor. Hè, van die, want eigenlijk zoals het nu verdeeld is. Er is. Want ik heb nu pas ook weer het programma gezien. En hoe de opbouw is. Maar de indeling is nog steeds zoals wij het toen bedacht hadden. Van de teamleiders. Met teamleiders, maar ook de indeling wat spelletjes betreft. Hè? Halve subkampen, hè? Die, dus in feite maak je 8 groepen. Ja. En die 8 groepen gaan over al die dagen heen, over die 8 dagen, worden dus activiteiten gepland. En dan, nou ja, goed, en een open dag enzovoort. Die indeling is eigenlijk van de jaren 80 al. Wij hebben een vraag voor jou, van de vorige keer. Oh ja? Ja, want vorige keer hadden we alle 4 de kampleiders, of eigenlijk alle nog levende kampleiders, hadden we aan tafel zitten. Ja. En we hebben ook de verhalen van vroeger opgehaald. En we hebben nog even Piet aangehaald. En we hebben gewoon. En toen kwamen we eigenlijk bij jou uit. Eigenlijk ging het een heel deel over jou. En toen kwam Richard met een best wel leuke vraag. En dit is de vraag. Hoe blijf je door en door en door en doorgaan tot je eindelijk 110 bent en nooit stopt? Hoe blijf je zo energiek? Nou ja, juist door het scouting gebeuren. Om daar lekker mee bezig te zijn. Ja, en ik vind het fijn om gewoon nog dingen te doen. En ja, dus eigenlijk. Dus gewoon blijven organiseren. Blijven organiseren. Ja. Dat gaat automatisch, hè? Het gaat automatisch, hè? Je moet ook altijd iemand, als je iemand voor de bestuur of iets voor vraagt, moet je altijd zorgen dat je iemand hebt die het heel druk hebt. Maar dat ook echt druk hebt. Niet iemand die zegt dat hij druk hebt. Iemand die overal een beetje in zit. Maar die heeft alle tijd. Die heeft alle tijd en die weet ook waar het over gaat. Die heeft alle tijd, snap ik niet. Nee, nou, ik begrijp wat jij bedoelt. Van, in feite, als je aan iemand vraagt van wil je wat doen, dan zeggen de meeste mensen ja, die al heel veel doen. Want die kunnen hun tijd goed indelen en die kunnen best er wat bij gebruiken. En, want mensen die zeggen ik heb het zo druk, hè, die hebben het eigenlijk nergens druk mee. Maar ja. Ik denk dat ik veel kan organiseren, terwijl ik eigenlijk voor mijn gevoel het niet druk heb. Eigenlijk, dat is eigenlijk een paradox. Ja. Dus mensen die het heel druk hebben, die gaan heel veel dingen doen. Terwijl mensen die het niet druk hebben, minder dingen doen. Maar die kunnen vaak ook wel organiseren. Die weten hoe het werkt. Weten op tijd, nou vandaag regel ik dit en morgen kan ik dat even regelen. En dat kan ik nog best even naar elkaar doen. Want ik heb nog een uurtje over om dat te doen. Nou, dat, als je dat een beetje knap kan regelen, dan kan je eigenlijk heel veel. Dan ben je gewoon gezellig bezig. Ja, want Robin Middel heeft de vorige keer ook gezegd, die heeft ook 2 vragen nog. Nou, eigenlijk een vraag en een compliment. We beginnen met een compliment. Hij vond jou zo krachtig dat jij nog steeds de drijvende kracht bent achter het klusteam die elke woensdag bij elkaar komt. Ja. Dat vond hij echt fantastisch. En die zorgen ervoor dat het vliegwiel nog draait. Daar sprak hij vol met lof over. Hij had alleen een vraag. Hij wil je zien zonder baard. Die heb ik al heel, heel, heel lang. En die heb ik dus op zich wel. Waarom heb ik een baard ooit genomen? Ik heb ooit eens een keer, nou in de 60e jaren, een auto-ongeluk gehad. En toen had ik hier een mooie. Toen had ik nog grotere mond dan ik nu heb. En dat litteken te verbergen heb ik toen een baard genomen. Ja. En dat is zo gebleven. En mijn kinderen vinden dat hoort bij pa. En sindsdien geen baard meer eraf? Gewoon altijd? Altijd. Ik heb dus niet zomaar een baard genomen omdat het tegenwoordig in is. Ja. Ik heb een baard al, nou, sinds. Even kijken. Sinds 1970. Nou, dus zo lang heb ik een baard. Jij vertelde eigenlijk, toen we eventjes pauze hadden, vertelde jij een verhaal over de gangshow. Ja. Ik moest even opzoeken wat dat was, maar blijkbaar is dat heel groot in Engeland. Dat ze daar optredens organiseren met scouts. Met scouts, ja. En we hadden vroeger, en ik weet niet hoe dat nu is, veel groepen uit Basingstoke. En daar werd ook zo'n kengshow gehouden. Die kengshow was namelijk iets aardigs om dat ook een keer naar de Haarlemjamboretten te brengen. Nou, dus een heleboel die dat organiseerden. En toen hebben wij gevraagd van, nou, kom een keer optreden op de Jamboretten. En dat is gebeurd. Maar dat was een dingetje, hoor. Want uiteindelijk moest dan een heel plan
kwam er, wat er allemaal op het podium ingericht, zo'n heel stageplan van hoe dat allemaal ingericht moest worden. En dat was op zich nog niet zo erg, maar al dat Engelse materiaal moest ook aan Nederlandse materiaal gekoppeld worden. Dat was een dingetje op zich hoor. Dus het heeft heel veel werk gekost, want ze hadden zelfs eigen technici meegenomen uit Engeland vandaan die het allemaal moesten leiden enzovoort. Ik moet zeggen, het was een perfecte show, maar je wil niet weten hoeveel werk het achter de schermen heeft gehad. Hoor. Hoeveel geld was het dan? Hoeveel man stond er op het podium? Nou, 20 of zo? Nou, veel meer. Veel meer, ja. Ja, want ze hadden ook koren erbij en muziek erbij en dansen. En nou ja, er was op een gegeven moment ook echt een dirigente, weet je, die erbij was. Het was echt heel professioneel. En of dat dan bij alle jeugdleden echt overkwam, dat gebeurde, weet ik niet. Maar ik moet zeggen, ik vond het een perfecte show. Maar het was eigenlijk het hoogtepunt had het moeten zijn. Ik weet niet of dat het echt geweest is. Maar het was een perfecte show. Maar het heeft wel heel veel werk gekost om het allemaal technisch te laten draaien. Ja. Was jij er ook bij, Gijs? Ja. Welk jaar was dit? Ik denk dat het... Ik zou het niet meer weten. Nee. Ik was toen net begonnen met materiaal. En wij hadden natuurlijk want er moesten kleedkamers gemaakt worden. We hebben nog bij Blom van de landbouw plastic gehaald om kamers te creëren. Toen moesten de spiegels komen. Ja. Dan gaan we maar op landbouwplastic spiegels hangen, dat gaat niet. Toen zijn we dacht, hebben we pallets opgehangen, daar de spiegels op gezet. Toen deugden de bureaus niet en toen waren we er klaar mee. Want toen Jan en ik zeiden, we stoppen ermee. Hier, daar moet je mee doen en maak het verhaal zelf af. Er moest heel veel pallets komen. En ik had van het bedrijf waar ik werkte, had ik vrachtwagen vol met pallets laten komen. Er moesten hele torens gebouwd worden waar verlichting dan weer op kwam te staan en zo. Nou, onvoorstelbaar wat er aan geluid. En misschien is het nu wel net zoveel, maar toen was dat absurd veel. Hè? Want qua geluid... Begonnen we met twee hele kleine speakertjes, hoor. Ja, met draagbare. Met de familie van de Kerkhof. Ja, van de familie van de Kerkhof. Ja. Zonder versterking. Zonder versterking, ja. Hè. En toen hebben we uiteindelijk twee van die toetertjes, hè, die op een accu van de auto aangesloten waren. Dat was de geluidsinstallatie in 83 of in 87, hè. Ja. Maar met deze Kingshow was het echt al heel professioneel. Heel professioneel. Er moest heel veel bijgehuurd worden aan materiaal. En het is best een hele leuke show geweest, maar achter de schermen hebben we er ontiegelijk veel werk aan gehad. Ontiegelijk veel werk, ja. Het was leuker om pionierobjecten te maken. Of een gracht. En jullie waren serieus ondernemend, want je hebt die gang show gedaan. Je hebt de touwbrug gedaan, hebben we het al over gehad. Ik kan ook nog wel herinneren de gracht in 2003. Ja. En de Captain's Dinner in 1999. Ja, dat was... Kijk, ik vind het op zich altijd wel aardig om iets te bedenken... waardoor je een jamberette weet te herinneren. Dat was toen, weet je, met het Captain's Dinner. Of dat was met die touwbrug. Of noem maar op, hè. Dat is vaak leuk, hè. Want een heleboel activiteiten zijn natuurlijk hartstikke leuk... En je weet ook wel vaak die jamborette te herinneren, omdat je daar een leuk vriendinnetje ontmoet hebt. Hè? Maar het is ook wel leuk, dat was met die touwbrug of met... Nou, vandaar dat we eigenlijk toen ook zo'n captains dienen, dat was op zich... Moet je je voorstellen, toen hadden we bedacht dat we... Nou, pakweg, toen was het 3000 man zo'n beetje wat er was. Hè? 3000 man moesten aan tafel eten. Samen met de kampleider, toch? Dat was de captain, samen met toch? De kamp. Dat was de captain. Gelijk, hè? Allemaal moesten het gelijk eten. Allemaal eten. Dus we hebben dus toen ook enorm veel tafels bijgehuurd om 3000 man aan een tafel te krijgen. En toen hadden we allemaal verdeelpunten gemaakt waar de maaltijd... Want we hadden een bedrijf uit het oosten des lands, die kwam met hele grote koelwagens. Die kwam dus, en die stonden steeds op punten waaruit geserveerd werd. En de captain, die reed dan met een mooie pet op. Ja. Piet was de captain. Reden we hem rond zo langs met Joop, met zijn trompet. Met een trompet. Reden we hem zo langs al die tafels. Weet je wel? Dus tot het... Nou ja, dat was zelfs captain's dinner. Dat is een foto. Ja.
Ja, dus, en dat was natuurlijk met, kijk, en met zo'n gracht precies hetzelfde. We wilden, ja, iets, wat is nou Nederlands? Een gracht, hè? Met een brug eroverheen. En dan grachtenhuisjes langs. Grachtenhuisjes langs. Nou, dat hebben we toen ook zo gebouwd. En die gracht hebben we dus ter plekke gebouwd, hè? En ja, hoe maak je nou iets waterdicht, hè? Toen hadden we zeil bij Richard zijn fabriek, hè? Zijn, het bedrijf waar Richard werkte, die had zeil. En dat was, nou ja, mooi dik. Ik heb nog stukken liggen op de Jean-Britte waar we het een en ander mee doen, weet je wel. Daar hebben we dus een hele gracht gemaakt. En volgen. En nou, toen dat, had jij geregeld, hè, dat de brandweer kwam de brandweer om, om hem vol te spuiten, ja. Weet je wel. Hè? Ja. Ja, ja, mooi. Dat was, moesten we allemaal zand scheppen, dat weet ik nog, zakken, met z'n allen. Allemaal ja, zand scheppen, ja, nee, scheppen, want eigenlijk was het natuurlijk gewoon dijken bouwen, hè, met zandzakken. Hè, dus toen hebben we die dijk gebouwd en toen kon dat plastic eromheen gelegd worden. Ja. Hè, en daarop, daar moest dan water in komen, hè, wat we dan niet bedacht hadden. Want kijk, dat volkrijgen met de brandweer was toen had Gijs geregeld. Hè. Dat ging prima, maar het nadeel was... Het is stilstand water. Het werd zo groen als de pest op een gegeven moment. Dus het was nou, het was een, maar het was wel een leuk gezicht. Ja, Richard vond het zo mooi, dat vertelde hij in de vorige podcast, dat er op een gegeven moment ook fietsen in lagen. Toen dacht hij, nou staf. Nou staf. Echt Amsterdam, hè? Echt Amsterdam. Ja, echt Amsterdam, ja. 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 Maar ja, dat waren zo van die... Kijk, want er was natuurlijk een pionier. Kijk, ook daar kon elke groep meehelpen om... Die gracht te bouwen, hè? Want dat was natuurlijk ook weer zo'n object, net zoals zo'n lange brug. Hè? Hoe bouwen we met elkaar een gracht? Hè? Nou, dus iedereen moest een stuk van de dijk bouwen, hè? Van de dijk aanleggen. Nou, en ja, dat kan je dan in een spel verwerken. Hè? En dat is toen... Kan dat nog tegenwoordig? Dus van touwbruggen, captain's dinners en dat soort geintjes? Ik zou niet weten waarom niet, hè? Want het kijk, is natuurlijk allemaal wat moeilijker te regelen nu met 5500 man. En nou ja, alles kijk, is druk het, en nee, vol. Kijk, en... Het principe is natuurlijk hetzelfde. Als ik een touwbrug bouw die toen 5500 meter kan worden, kan die nu een kilometer worden. He? Ja. He? Over het terrein kan dat makkelijk, hè? Dus je slingert er maar heen en weer. Maar dat, ja, natuurlijk zijn dat dingen. Als je elke groep... Het is natuurlijk leuk om een groep aan iets te laten werken wat je met z'n allen gemaakt hebt. Hè? Hè, want daar kan je trots op zijn. Hè? Dat is absoluut. Dan, ja, dat is een brug die je gebouwd hebt. Of weet ik van wat. Dan bijvoorbeeld in dit geval hadden we een dijk gebouwd. Hè? Want, dat is ook was leuk om te doen. Hè? Van, nou, wat is leuker dan in Nederland een dijk bouwen. Hè? Van, ja. Ik wil eigenlijk naartoe. Wat is er nou veranderd in al die jaren? Want vroeger, we hebben het er al over gehad hoor. Want vroeger was het poepen op een emmer en nu is het grote units. Maar wat zou echt bijvoorbeeld logisch of organisatorisch anders geworden in die jaren? Want het is nu een stafteam van volgens mij 6 man. Vroeger waren het er 3. Ja, vroeger had je ook alleen maar 1 subcomleider met een assistent. En niet meer. Niet meer. En nu is 9 man, 10 man. Ja. Nu is het 9 man. En vroeger, ja, denk ik, in mijn ogen, wordt er veel meer centraal werden geregeld. En nu wordt het steeds allemaal in partjes gedeeld en naar de subkampen. Ik vind nog steeds dat de subkampleider, die is eigenlijk de gastheer van de Jan Beretten. En die staat alleen maar mooi te wezen. Is heel druk hoor, daar niet voor. Maar dan de rest wordt om hem... geholpen, geregeld. En nu wordt het allemaal stukjes forage. Kijk, je kan je aardappelen in één keer daar neerzetten. Maar al dat andere, dat moet apart komen. Maar dat is allemaal in een heel hoop kleine stukjes verdeeld. Dus ik denk dat het, wat de organisatie betreft, alleen maar steeds moeilijker wordt. Als jij op je subcamp 10 of 11 mensen hebt rondlopen, die je als subcampleider, teamleider ook aan moet sturen, dan heb je geen tijd meer om naar je groepen te gaan, om s'avonds een praatje te maken. Die verbinding is er een beetje in mijn ogen. Maar ik heb natuurlijk een Jan, ik ben even ziek geweest, ik heb een Jan Britten overgeslagen, helft. En dan wat je dan daarna ziet, ja, dat mis ik even, weet je. Dat die eenheid, als je, hoe moet je dat zeggen, het is moeilijk. Als je de begin halen met Jan Britten, dan kon iedereen elkaar allemaal. Die kwamen allemaal uit de regio. Die maken RSW mee. Die maken regio-overleg. Dus die kom je elkaar regelmatig tegen. Nu heb je zo'n grote groep van buitenaf. Die moeten zich pas, die leren elkaar pas kennen tijdens de Jan Beretten. En dat is juist met essentiële taken. Is het moeilijk om nemen bewaking dan, hè,
of Forage, maakt niet uit. Dat moet een hecht team wezen. Daar moet je van op kunnen bouwen. Dat weet je van tevoren al. Als je dat tijdens de jamberetten moet achterkomen dat je op iemand kan bouwen, ja, dan ben je een beetje te laat, denk ik. Maar, dat soort dingen, daar hadden wij minder last van. Ja, we hadden minder last van. En wat er natuurlijk ook tegenwoordig is, de regelgeving is veel strenger geworden. Hè? Ja. Kijk, de eerste keren ging ik met Piet en Kees meestal naar de gemeente Haarlem-Lieden. En dan bespraken wij met de burgemeester en nog zijn assistent. En misschien nog even de wijkagent erbij, hè, bij wijze van spreken, wat er allemaal moest gebeuren. En dat was dan geregeld. Tegenwoordig is er een heel overleg en moet er ook een enorm protocol geleverd worden van wat je allemaal moet doen. Natuurlijk hadden wij ook een heleboel dingen geregeld. Want natuurlijk hadden we aan veiligheid gedacht. We hadden bij wijze van spreken alle scholen in Haarlem-Lieden. Of in Halleweg hadden we gecharterd. Ja. Zo van als er een calamiteit is, konden we die scholen gebruiken. En we wisten ook waar de sleutel was enzovoort. Hè. Dus er waren wel dingen geregeld. Maar je kon dat met een kleine groep, kon je dat redelijk makkelijk regelen. En als ik tegenwoordig zie wat voor draaiboeken er moeten komen, dan is dat vrij professioneel. Dat moet ook professioneel nu aangepakt worden. En je kan je natuurlijk afvragen, ja, wat is precies nou nodig? En die veiligheidseisen die zijn natuurlijk steeds veel en veel en veel groter. Hè? Met onze klusgroep zijn we alle gastoestellen, maar die moeten nu allemaal voorzien zijn van een veiligheidsbrander en een, noem maar op. Hè, van, maar tot in alle details wordt dat doorgevoerd. En dat heb je natuurlijk ook met, als je het een en ander bouwt, wij bouwden gewoon wat. Hè? Nou, ja, precies. En dat mocht, hè. He? En daar worden nu allerlei veiligheids... En de wil niet zeggen... 2,5 meter zekere en dat soort wil niet zeggen dat ik dat niet goed vind. Alleen, dat kost veel meer werk. En daarom krijg je wel eens van dat we zometeen niet voldoende vrijwilligers kunnen krijgen. Omdat de eisen zo hoog worden. Zo professioneel eigenlijk. Hè? Wat hartstikke goed is allemaal is. Maar dat maakt het wel minder makkelijk te organiseren. Maak je daar zorgen om? Kijk, ik vind dat de Haarlemse jamberetten nog steeds voldoende mensen kan vinden. Hè? Ik vind dat een plus. En eigenlijk hartstikke goed. En ik vertel dat ook in andere organisaties waar ze vechten om mensen te krijgen. Hoor. Van, dat wij nog steeds, en dat ik bij wijze van spreken als ik klussen doe, hè, van nog steeds met 10, 11 man kan klussen. Hè? Ja. Nou, dan kunnen ze wel oud zijn, maar dan komt ze langzamerhand toch weer een jongen erbij of weet ik wat. Hè? Maar... We vinden bij scouting nog steeds mensen die dat willen. Hè? Maar dat zal steeds moeilijker worden. Want wat wel het geval is, we vinden veel jonge mensen, maar dan op een gegeven moment haken ze af. Omdat je in je werk niet uitkomt of weet ik, noem maar alles maar op. Hè? Van, en dat, daar maak ik me zorgen over, van dat we op een gegeven moment dit soort grote evenementen moeite krijgen om het voor elkaar te krijgen. Want wij krijgen het nog voor elkaar, omdat het in Haarlem een gezellige club is. En je doet het ook omdat het gezellig is met elkaar. En daarom vinden we mensen. Maar je ziet het landelijk dat ze het haast al niet meer voor elkaar krijgen. Omdat je die gezelligheidsbinding, hè, die jij ook noemde, die we hadden, die is daar veel minder. En wij hebben gelukkig een regio waar je elkaar nog kent. En daarom kunnen we veel mensen krijgen. Maar is het niet een kip-ei verhaal? Want door de jamberetten komt iedereen weer tot bij elkaar en ontmoet elkaar weer. Waardoor ze enthousiast worden voor een RSW. Ja. Waardoor ze weer blijven plakken. Ja. Waardoor weer een Haarlem jamberetten kon ontstaan. Ja. Enzovoort. Nou, dat is het ook. Ja. Dat is het ook. Alleen krijg je op een gegeven moment dat je voor alle regelgeving enzovoort. Hè, zoveel mensen nodig hebt dat je het niet meer kan behappen. Hè? En dan kom je in de problemen natuurlijk, hè, met zo'n organisatie. En ik denk ook dat we op moeten passen. Kijk, het is heel leuk, financieel technisch heb je ook heel veel mensen nodig, hè, om het allemaal mogelijk te maken. Maar je moet natuurlijk oppassen dat je het... Het is natuurlijk geen beroepsclub die we hebben. Hè. Dus je moet het met amateurs en daar zit een bepaalde hoeveelheid die je maar kan hebben, hè. Van, en ik denk dat je dus echt aan je limit zit van wat je kan. En wij konden met z'n drieën bij wijze van spreken, die 3000 aan. Hè? En, nou, en nu, als je er nu 3000 zou hebben, zou je meer staf moeten hebben. Dat geef ik echt toe, hoor. Maar, want wij maakten ook wel eens veel te lange dagen, hoor. Dat was echt... Hoe lang waren jouw dagen?
Ja, dat denk ik er vanaf. Ik weet de eerste keer dat ik kampleider facilitair was, heb mijn vrouw me af en toe bij mijn haar gepakt en op bed gelegd. Want je gaat gewoon door als er wat aan de hand is. En alle dingen die je zelf moet doen, dat heb je verkeerd gedaan in mijn ogen. Hè? Dan moet je het zelf oplossen. De volgende keer weet ik precies wat ik aan iemand heb. We hebben toen al eens gehad dat we de forage. Dat was geloof ik een maand of drie ervoor. Kreeg de teamleider was dat voor de forage. Die mocht niet, die was overspannen en die deed de klus niet. Toen hebben we iemand gevonden, 17 jaar oud. Die nam het over. Toen zeiden we, over 4 jaar hebben we een jong iemand en die heeft ervaring. Dus dat is een goede investering. En we moesten toch nog, en moesten we ook nog van leverancier veranderen. Hè? Toen zijn we van Albert Heijn naar de Sligro gegaan. Ja. En het hele verhaal is dat. Dan ben je daar constant mee bezig. Ik heb wel zoiets, als ik in bed lig, dan doe ik de knop om. Dan ben ik alles kwijt. Hè. Dan zeg ik, als ik ergens over wil piekeren, dan doe ik morgen, heb ik meer tijd, zeg ik altijd. En Die mag op het tegeltje. Morgen heb ik meer tijd om te piekeren. Ja, maar dat gaat, dat werkt echt zo bij mij. Ja. En dat... Je maakte meer dagen. Kijk, en dus, er was gewoon... Als dat kamp 10 dagen duurde, werkten wij gewoon 10 dagen fulltime. Ja. En dat is iets wat tegenwoordig, hè, dan is het van, we moeten wel weer meer mensen hebben, want we moeten af en toe ook een vrije dag hebben. Nou, zo'n vrije dag, hè, hebben wij niet, in ons verhaal kwam dat niet voor. De staf werkt gewoon echt bijna 24 uur door. Ja. En er was gewoon niet normaal. 24 uur doorwerken. Hè. Kijk, ik heb een tijdje, dat ik met Richard meedraaide, hè. Dat Richard toen was, toen zat ik ook in de staf, hè, draaide ik mee. Maar ik deed het aan de zijlijn. Maar ik draaide toen ook Mokkie 3, dat was een nieuwe uitvinding toen. Hè, weet je wel, hè, dat was ook nog een ideetje van mij, voor de wat oudere Mokkie 3. Werd niet door iedereen in dank ontvangen, maar ze vinden het nog steeds leuk. Weet je wel, hè. Maar dit jaar komt er weer een Mokkie 3, toch? Maar dat is toch mooi. Maar het Mokkie 3, dat draaide ik dan in. Maar dat ging dan door tot... Nou, 2 uur, hè. 1 uur, 2 uur, hè. Maar de volgende morgen hadden we weer overleg, hè. Ja? Gewoon om 9 uur zat ik er weer, weet je wel. En dat was natuurlijk, dat waren de dagen die je dan maakte. We hebben nog een periode gehad, toen kreeg je die arbeidswet, hè. Die gingen ze van het land, de Europese Jamboree. Ja. En ik weet wel, diegene die daar mijn functie had, die ging een dag met me meedraaien. Jaap heette die. En die zei, wij gaan op de Europese Jamboree gaan we de arbeidswet handhaven. Die Europese Jamboree werd niet zoals ze hadden gedacht. Die dachten 10.000 man te krijgen, maar ze hadden er maar 3.000. Nee, veel meer, joh. Nee, dat was 30.000. Nee, 30.000. Nee, er moesten 30 en dan kwamen er ook 25 of zo. Maar het was wel veel en veel en veel groter dan... Ze hadden 900 medewerkers, hadden ze. Ja, dat weet ik zeker. Nodig, ja. Ja, 900. Die 900 hadden ze nodig om die arbeidswet in te voeren. Maar wat is de arbeidswet? Dat je bijvoorbeeld maar 8 uur mag werken. Je mag 8 uur... Maar als je vrijwillig bent en je bent bijvoorbeeld... De arbowet. Ik ga 8 uur in de keuken werken. Daarna mag ik niet meer in de keuken werken. Maar je bent vrijwillig en je zit op een kamp. Nou, dan ga ik toch bij de bewaking helpen. Of ik ga andere dingen doen. En daar hadden ze nooit op gerekend. En toen hadden ze te veel medewerkers. Dus ik zei tegen die penningmeester, dan kennen er een paar. Want bij ons kosten een medewerker wat. Maar hun verdienen aan de medewerker. Want de medewerker betaalde net zoveel als een deelnemer bij ons op de Jamboree. Hij zegt, dat is voor het financiële plaatje, is het alleen maar gunstig. En zo werkte zo probeerden ze die arbeidswet in de praktijk te brengen op zo'n kamp. Maar dat lukt je nooit. En daar wordt nu ook wel wat meer aan gedaan. Hè. Er wordt wat meer aan vrije tijd. En ik vind dat op zich is het allemaal toe te juichen. Maar er zitten grenzen aan. Hè. Dit soort vorm van organisatie. Zeker als het op vrijwillige basis gebeurt. Hè. Want er wordt nu van mensen verwacht, jongen, dat is... Wat organisatorisch betreft vind ik dat zeker. Maar dat heeft ook de wetgeving werkt daar enorm aan mee. Hè, van,
om het toch moeilijker te maken. Ja, je zag het aan de storm. We hadden die storm in 2015. Ja, ja. En daarna moesten de tenten, die protocollen werden weer een 3 pagina's, 4 pagina's dikker. Ja. Gewoon alleen maar om te waarborgen dat die je tenten niet wegvliegen. Ja, we hebben in het begin hebben we nog een beetje rond. Moesten we een kamp en daar hadden ze de veiligheidsregio. Die was ingetreden. Ja. We moesten naar Velsen. En er was een aardige brandweerman daar. Dat zijn allemaal aardige brandweermannen. Maar moesten we een heel plan maken van het kamp. Waar iedereen precies stond. Bij elk sukkel, de paren, al die dingen. Oh, joh, dat was een werk, dat wil je niet weten. Toen was het klaar. Toen gingen we daar naartoe met z'n tweeën. En nou, toen hebben ze me echt vast moeten houden. Want er was een andere brandweerman, nog veel aardiger. En die zegt, jongens, dit heeft helemaal geen nut. Want je maakt van de verkoekeleurs maak je een foto en je weet precies waar alles loopt en alle paren. Dus weken voor niks. Ja, joh, en dan werd ik door de gemeester gebeld. Ik maakte toen de plattegronden, dat was mijn pakje aan. Maar dat werden nog handmatig gemaakt allemaal. Hè. Dus die grote tekeningen aan nul, weet je. Ja. We hebben alles ingedeeld. En dat vergeet ik ook nooit, de tenten moesten 5 meter uit elkaar. Dat is op zich een prima eis voor grote tenten. Maar dan kwamen ze met allemaal koppeltentjes. Die moesten 5 meter uit elkaar. Mogelijk. Ik zeg, heb je nog een Spaanwouder erbij? Weet je al, hè? Ja. Hè, dat was op een gegeven moment ijs. Ja. Nou, toen uiteindelijk met veel pijn en moeite mochten het clusters worden. Weet je wel? Dus dat mochten dan wel bij elkaar. Ja. Maar grote tenten, en dat maakte het soms ongezellig, ook op zo'n marktplein, van zoveel meter uit elkaar. Hè? Weet je? Want je kon niet een leuke... Als toen we zo'n grachtenpandje hadden, dan wil je dat een beetje aan de heen gesloten hebben. Nou, dat mocht daar niet meer. Hè? Weet je, dat waren allemaal... Toen wij eigenlijk ermee begonnen, werden die brandweereisen en al die eisen werden steeds... En als ik ze nu hoor, nou moet dat allemaal nog veel erger zijn. Hè? Van, hè? Maar dat komt door de Dansville. Hier hadden we toen een keer, er was een ramp, ja. Volendam, ramp van Volendam. Ja. En dat heb al die eisen allemaal omhoog. Ja. En sterker nog, ze hebben bij ons soms wel dingen afgekeken. Want ik weet wel, waar de kindercrash. En die hadden toen met vloerbedekking en met kleurtjes en had je dochter gedaan. Ja, mijn dochter deed dat nog, ja. En toen waren ze controle hadden van de GGD. En die vrouwtjes waren helemaal enthousiast, hoe het helemaal in elkaar zat. En 4 jaar later was het gewoon een eis dat het zo gedaan moest worden en zo. Ja. Dus namen ze gewoon over. Dat is toch wel weer een compliment, toch? Ja, het mooiste compliment was van de burgemeester toen, ja. Van Halleweg. Dance Valley was er en Dance Valley zat op onze frequentie met portefeuilles. En er was een rommeltje in, weet ik veel allemaal. En toen op een gegeven moment zei de burgemeester tegen die organisatie van Dance Valley, je moet eens bij de scouting kijken. Die hebben het beter zijn amateurs, die hebben het beter voor elkaar dan jullie met de hele team beroepsmensen. Wauw, wat een compliment. Ja, was echt. Ja. En zijn ze al gekomen? Ja. Om te kijken? Ja. Nou, kijk, wat dat betreft had de burgemeester daar, hoor, van die was helemaal lyrisch van dat kamp. Hoor. Ja. Die kwam elke dag, hè, vooral die mevrouw... Hoogdalen. Hoogdalen. Ja, ze was een aardig mens. En die kwam elke dag op de fietsie. En dan ging ik met haar een rondje maken over het terrein. Hè. Dronk een bak koffie, weet je al. Hè. En dat soort dingen. Die heeft toen ook gezorgd dat al die infrastructuur verbeterd is en zo. En dus ja, dat is... Ja. Dus wat dat betreft hebben we daar wel veel voor elkaar gekregen, hoor. Ja, echt waar. En wij kregen van Dance Valley, die was toen van wij krijgen het voor elkaar dat op de A9 speciaal een afslag van Dance Valley kwam. Ja. Toen zeiden wij krijgen het voor elkaar om Schiphol om te leiden, want wij hadden een sluiting aan het vuurwerk. En dan werd die Zwanenburgbaan, die was dan buiten werking gesteld. Ja. Dat kregen wij voor elkaar. Gewoon dat er niet geland werd. Ja. We hebben het ook bij openingen. Het is gewoon een kwestie van... als je niet vraagt, krijg je niet gewoon voor netjes vragen eigenlijk. Ja, netjes vragen, joh. Ja. En nou, we gingen er eigenlijk altijd vanuit, alles is mogelijk. Hè? Ja. Dat is nog steeds, alles kan je voor elkaar krijgen. Als je maar voor, ja. Een hele hoop spullen van de bouwbedrijf daar, hè? Op Halleweg, met een shovel kreeg ik, en een trekker en een gierwagen, alles. Mochten we zo lenen. Alleen, die baas ging altijd op vakantie. En ik werd er voorgesteld, die vindt hier aan de zat. Maar alleen in hele zware noodgevallen mochten we bellen. Maar voor de rest wouden jullie er niks van weten. We hadden het net even over het logistieke, zeg maar, van de Haarlem-Jan Beretten. We hadden het over dat Dance Valley
ja, bij ons moest kijken van de burgemeester. Van, ga daar eens eventjes kijken, want die gasten doen het goed. Ja. Nou, we hebben net even weer een pauze gehad. Toen kwam het verhaal met een videowal in 2007. Gijs, dit is een mooi verhaal. Deze moet vereeuwigd worden. Oké, okay, nou. Voor de sluiting hadden we een videowal. Tenminste, hadden ze bedacht. En die videowal die woog bijna 3 ton. En die moest op het podium. We hadden een podium met een houten vloer. Toen dacht ik, nou, we zetten hem wel met de shovel op het podium. Maar toen dacht ik, dan gaat hij door die houten vloer heen. Toen hebben we met een drechtlijnplaat, een stalen drechtlijnplaat, hebben we erop gelegd. Daar kon die video wel dan wel op. Alleen die shovel, die was wel krachtig genoeg om hem op te tillen. Maar dan gingen ze achterwielen omhoog en dan viel hij eraf. En hij zat echt op lepels, dat glijdt. Hè? Ja, dat glijdt echt, eraf. Dus toen hebben we met een paar zware mannen achter op de shovel gezet. Toen hebben we heel langzaam omhoog. En toen moest hij er nog boven. Maar dan, het is allemaal wiegel op een grasveldje. En toen hebben we hem zo heel zachtjes opgezet. Nou, toen stond hij er. Dus dat was allemaal gelukt. Later denk ik, shit, hij moet er ook nog een keer af. En dat hebben we wel even een beetje zorgen gemaakt. Overdag, van 's nachts had ik er wel last van. En nou, toen hebben we op dezelfde manier hebben we hem er weer. Alleen de mannen die dat ding gebracht hadden, die hadden nooit gedacht dat het ding op het podium kwam. Want het moest eigenlijk op elkaar. Er zaten wieltjes onder, moesten naar boven gedaan worden. Nou, die zijn weggegaan en ik denk, nou, dat ding staat er nog steeds. En toen kwamen ze, zaten met zulke ogen te kijken. Dat die video wel nog hoog op het podium stond. Ja, dat was. En dat was nodig toen stond scouting 100 jaar. 100 jaar, ja. Ja, in Engeland dan, hè. Dus dat werd dan hier ook uitgezonden, want hier was het nog geen 100 jaar. Dan, nee, dat was een paar jaar later. Ja, een paar jaar later, ja. En in 2010 waren wij 100 jaar als Nederland? En in 2007 dat zou wel kloppen, want het was, ik geloof dat in Engeland even kijken, in 1907. Ja, in 1907 begonnen is. En hier geloof ik in 10 of 11 of 12 hè, is het in Nederland zeg maar een beetje begonnen. Hè, van, inmiddels bestaat scouting. Bestaan wij al bijna 100 jaar. Ja, meer dan 100 jaar. En scouting Nederland dit jaar 50 jaar. Ja, dat dus is als gezamenlijke vereniging. Ja. Als gezamenlijke vereniging bestaan we nu 50 jaar. Ja. Maar als totaal vanaf 12 geloof ik dat het... We hadden een hele straalverbinding vanuit Engeland op die videowal. Ja. Ja. Ja, dat was wel dat was wel was toen spectaculair, ja. Daarvoor hadden we hadden nog van die telefooncellen. Hadden we nog, hè? Want je had geen mobieltjes en al dat soort dingen. En dat vergeet ik mijn leven nooit. We hadden een telefooncel staan naast de kerf van Gerrit Schaap. Ja. En daar moest geld in. En wat hadden we nou gedaan? Gerrit ging altijd 's middags een dutje doen. En dat deden we op de deur van de kerf in. Die had zo'n half deurtje konden open. Hebben we opgeplakt. Wisselgeld. Grenswisselkantoor. En Gerrit ging, nou, er stond bijzonder een reis middags bij die telefoon. Dus die jongens die allemaal op die caravanklo. En Gerrit het deurtje om. Oh, ja, dat heb ik wel. En die kreeg helemaal het heen en weer van. Maar op een gegeven moment, ken dat nou? Ken, toen ging ze caravan uit en toen zag ik de papiertjes in. Ja, Gerrit, ik weet niet of je Gerrit Schaap kent. Ik ken Gerrit, ja, zeker. Ja, fantastische kerel. Ja. Maar dat was ook zo iemand die zo kon lachen. Hè? Ja. Dat als hij begon, niemand wist waar het over ging, maar op een gegeven moment lachte gewoon die hele tent mee. Weet je, van als dat hij als we aan het eten waren, dan hoorde je Gerrit achterin lachen. Nou, op een gegeven moment, iedereen lachte mee. Ja, dat was zo'n aanstekelijke lach had die gozer. Hè? Prachtige kerel, ja. Ja. We waren nog eens een keer, gingen we naar de Efteling hè, met bussen. Hè. Gingen elke dag tegen bussen. Maar die bussen die deden voor een ander klusje. En die bus, een van die bussen die reed dan van het paswerk. Daar zat iemand in die geestelijk niet echt helemaal 100% was. Maar die bleef in die bus zitten. Niemand had hem gezien tot die bus met kinderen bij de Efteling stond. En die chauffeur die had daar ook zijn pauze. En die zat met die man op een schijf. En die hebben ze toen ook naar die de dag van zijn leven gehad. Ja. Die hebben ze keurig weer teruggebracht. Wat een mazzel voor hem. Voor hem, ja. Ja. Leuk, hè? Ja. Ja. Nou reizen geen paswerk meer, dus daar heb ik geen last van. Nee. Wij willen ook nog anderen in deze podcast uitnodigen om deze verhalen te vertellen. We willen Jan Schouten, daar hebben we het al eigenlijk al over gehad. Ja.
Met zijn vrouw Arie willen we uitnodigen. Ja. Hebben jullie daar misschien een goede vraag voor? Je moet aan Jan vragen of hij zijn korte broek nog wel eens draagt. Ja. Of hij zijn korte broek draagt. Ik ga hem opschrijven. Ja. Jan die draagt nooit korte broek. We hebben hem op een gegeven moment... Uiteindelijk hebben we hem een korte broek aangetrokken. Ja, ja, ja. Nou, dat was wel zo bijzonder. En Jan nog steeds niet hoor. Want Jan zit bij de klusgroep. Hè? En Jan loopt altijd in een lange broek. En een Telenka broek. Hè, weet je? Ja. Dat is gewoon vast. Hè? Jan waarde het voor elkaar. Dat hij korte broek. Ja. Ik kan ook wel herinneren dat ik in 2003 bij de Hanemjammerette kwam. En toen was jij Gijs facilitair. Samen met Jan Schouten. Toen was het magazijn nog op het huidige medewerkersterrein, zeg maar. Dat was eigenlijk best wel een heel klein magazijntje. Ja. Helemaal onder indruk als 17-jarige jochie. Ja. Helemaal onder indruk van, wow, dit is echt heel goed georganiseerd. Jan had het heel goed, hoor. Met zijn bord. En echt helemaal. Als ik ging onderhandelen, ik moest naar Oosterbeek. Daar was die wc-boer en douches. Wat die ook... Overbeek heette dat, in Oorschot. Ja. Ja. Daar ging ik met Jan heen. Nou, dat was onderhandelen. Dat bedrijf, dat bestond pas. Dus die was pas allemaal bezig. En als ik dan terugkwam, dan kreeg ik de andere dag van Jan... alles wat we besproken hadden op de kettingformulier... kreeg ik dat keurig aangeleverd. Ja. En echt helemaal geweldig. Ja, echt. Ja. Moordvind als je die ergens voor... Nou, zo iemand, dan kun je bouwen, weet je wel. Ja. En die moet je hebben. Nee, goed, en die... Hij klust nog steeds mee. Okay. Zorg dat de rotzooi... Dus elke woensdag is Jan... Want Jan, eigenlijk was het geen klusser. Hè? Het was meer een administratieve man, hè, weet je. Maar toen we juist hier werkten, toen we dit gebouw bouwden... zei ik tegen Jan, kom ook klussen. Ja, maar ik kan helemaal niks, joh. Ik zei, jij kan best een kwast vasthouden, weet je wel. Hè? En dat is nog zo. Ja. Jan levert het hand- en spandiensten, weet je wel. Het is niet echt de klussen, maar wel elke woensdag komt hij klus mee, hoor. Even over dat team, hè. Ja. Elke woensdag komen jullie dus samen om klusjes te doen, bijvoorbeeld voor de Hanemjammerette of de regio. Of de regio, of soms ook voor een andere groep. We hebben het laatst voor de Menno Simons hebben we ook nog wat onderdelen voor het nieuwe clubhuis gemaakt. Maar in principe doen we het voor de regio. Trouwens, dit gebouw waar we nu vlak naast zitten, hebben we dus helemaal, want het is casco opgeleverd. En hebben we met de klusgroep helemaal ingericht. Hè? Dus dat is het hele binnenwerk is door de klusgroep. Ja, wij zitten nu bij de regio Haarlem, zeg maar, bij het gebouw. Die is neergezet volgens mij in 2019. In 19, ja. Net voor de vorige Jamborette. Want de vorige Jamborette heeft hier ook... 19 is geopend. En direct daarna hebben ze hier ook de activiteit gehad. Ja, want hier waren de wateractiviteiten. Ja, die dus zijn ze er zeilen. Nu ook weer. Hè? Dit jaar ook weer. Ja. Zijn ook de wateractiviteiten. Hoort. Maar dat gebouw hebben we dus met die klusgroep ingericht. En we werken dus eigenlijk bij de Wagenweg. Hè? We hebben dus een magazijn van de Jamborette staan. En dat is ook ons uitgangspunt. Daar hebben we een werkplaats en daar repareren we de dingen. En dan maken we allerlei materialen voor de Jamborette. En nu zijn we dat aan alles weer een beetje aan het opknappen enzovoort. Maar daar hebben we ook een hele opslag. Dat is en wordt steeds groter. Want als je dat ziet, joh, wat een materiaal. Want nu hebben ze ook bedacht om... We groepen die komen bijvoorbeeld uit Canada. Die krijgen allemaal kunnen ze huren een... een kookkist, hè, zeg maar. Hè. Patrouillekist zou je het kunnen noemen. Hè. En zo'n patrouillekist, er zitten pannen en toestanden en gastellen en weet ik wat. Hè. Maar inmiddels hebben we daar 75 kisten van. 75. En die moesten nu aangevuld worden. Nou jongen, half IKEA hebben we leeg gekocht. Hè, om voldoende messen, noem maar op. Hè. En nu, ik was toevallig vandaag... er staan weer een hele stapel bestelde gastellen. Want dus er moesten daar ook 75 gastellen, 75 pannetjes. Maar waar worden die opgeslagen? Nou, dat gebouw hebben we dus aan de achterkant de laatste tijd ook weer een stuk aangebouwd. Met die klusgroep, hè. En stellingen gebouwd, hè. Om dus dat allemaal kwijt te raken. Dus het is nu een beetje business, want die groepen huren dat dan. Ja. Ja goed, het zal wel een keer of drie duren voor je zo'n bak eruit hebt. Hè? Want dat doet de stichting dan in feite. Hè? Want de stichting, het gaat niet van de Jamborette gelden, maar de stichting exploiteert dat dan. Hè? Maar dat is ook zo'n klusje, hè? Van die 75 bakken in orde maken. Hè?
Ja, ze worden wel gevuld in ter plekke. Want als we 75 banken vullen, is het helemaal overdreven. We hebben nu alles bij in één bak. Weet je, veel in één bak. Wel een hele mooie foto. Zo'n ja. 75 bakken. Ja, op een rij. Ja, dat kan je het jammer net te doen. Maar dus dat is ook zo'n klusje wat we daar doen. Maar ja, ook de borden die langs de weg staan. Of de riolen en de waterpunten en noem maar op. Hè. Al die dingen die hebben we daar op voorraad liggen. Want kijk, er wordt natuurlijk heel veel gehuurd. Maar je hebt natuurlijk ook een heleboel spullen. Die ja, een beetje specifiek voor de jamaretten zijn. Die kun je niet huren. Dus dat kan je niet huren, dat moet je vaak zelf hebben. Dus, hè. En dat hebben we dan ook. Er liggen ook wel wat tenten. Maar de meeste tenten worden gehuurd. En er worden wel wat tenten gebruikt. Ja, bij de opbouw bijvoorbeeld. Hè, van, en we hebben ook het regiomateriaal. Tenten liggen daar ook allemaal hè, bij de jamaretten. Dus eigenlijk hebben we al het materiaal wat we in Haarlem hebben voor dat soort dingen ligt daar. En dat, ja, dat beheren we dan met die groep. Hè. En, proberen we te repareren en weet ik wat. Zeer veel complimenten hoor. Want je hebt aan de ene kant heb je een jongere groep die nu bijvoorbeeld de trail gaat doen of sport gaat doen. Ja. En die voor het eerst mee gaan doen. Super enthousiast zijn om met de deelnemers aan de slag te gaan. En aan de andere kant van het spectrum heb je gewoon een onderhoudsteam wat nog bezig is. En zo is het van heel jong tot minder jong. En dat is heel minder oud jong. Inmiddels hoor. Ja. ze is bezig ermee. Ja. En dat vind ik wel. Ja, want zo af en toe dan... Er komt nu, nou toevallig zijn er nu weer twee bijgekomen. Maar er is ook inmiddels weer eentje afgegaan. Want die was inmiddels al wel over de 90. Hè? Dus ging niet zo goed meer, weet je wel. Dus want hoe oud is nu de oudste? De oudste die zal denk ik 89 zijn. 89. Ja. En de jongste? De jongste? Nou, eind 60er. Goeie club hoor. Ja. Goeie club. Ja, nou het nadeel is, hè, het is begonnen als een futclub. Hè. Want vroeger ging je met vervroegd pensioen. Ja. Want we moesten ruimte maken om mensen werk te geven. En nu is het juist andersom, ze moeten juist langer blijven. Dus eigenlijk is dat nadeel voor zo'n futclub. Want we kregen toen al mensen van rond de 60, zeg maar. Hè, die je dus kreeg. En nu duurt het wel 67 en dan hebben er wat minder mensen zin in om te komen nog. Hè. Want kijk, die 60 heeft nog wat energie over. Hè? En die groeit er beter in. En die groeit er dan beter in, hè? Want dan ben je nog wat jonger. En kan, dus ja, kan wat langer meegroeien. Gijs, wat doe jij nog voor scouting? Ik zit nog in het Naaldenveld-team. Dat is dus het enige nog wat ik voor scouting doe. Als beheerder? Nee, beheerder ben ik mee gestopt. En dat heb ik 5 jaar gedaan. En het ging echt op werken lijken. Het Naaldenveld is best wel groot, intensief en groot. En we hebben wel het een en ander neergezet met bouwen. Eigenlijk zijn er nog wel, eigenlijk zit ik nog wel met kromme tenen van... Ik wil die wc-unit in het veld nog wel vernieuwen. Maar ik moet... mijn vrouw is ook langzaam aan het afstoten van activiteiten. En we gaan nog meer met de caravan weg. We zijn laatst... Met de camper naar de Grand Prix van Oostenrijk geweest. Van dat soort dingen. Ik huur af en toe een bootje. Dat vind ik ook wel leuk. Dus we gaan... ik ben nu net 14 dagen thuis. En nou zondag gaan we weer 14 dagen naar Doetinchem. Dus dat soort dingen ben ik al meer mee bij. En ik blijf dan wel op de naden van het team. Ik ben helpen met klussen. En ik ben op een kampleiding. In de week. 1 week in de zomer. En nog een paar keer in het weekend. Dus dat hou ik helemaal Ik ben het eigenlijk helemaal vergeten te vragen. Hoe oud ben jij nu? Ik ben 72. 72? En jij, Roel? Woensdag, over 2 dagen. Maar dat is even 2 dagen. Word ik 83. 83, ja. 72. Bij scouting blijf je altijd jong, toch? Ja, hoor. Ja.